Thibaut van Gouwbergen van Conimex, verdeler ook van Zip wielen. Thibaut, de 404 wielset is een van de snelste wielen op de markt. Hoe komt dat precies? Wat maakt dat wiel zo bijzonder of zo snel? Ja, inderdaad. Het is een heel snel wiel. En in feite ook zien we dat het in de verkoop ook een van de meest aangekochte wielsets is over ganse Benelux. En waarom is dat? Omdat het met 5,8 mm hoge velg behoort het tot de meest polyvalente wielsets. Dus meest wendbaar. Het ook het agressiefste weggedrag. En vooral de structuur van de velg zorgt ervoor dat de renner, de bereider van de wielset, heel degelijk en ook over een divers parcours, zelfs over kasseien, ermee kan gaan rijden. Vandaar. Het is heel populair ook het voorbije afgelopen jaar met Cervelo Testi, met Garmin die erop op fietst, op Special, Saxo Bank ook, rijden er ook op. Dus dat zit wel echt wel in de lift. Ja, absoluut. De uitstraling die het team Saxo Bank, Cervelo Testteam, voor Zip ook geven, ook is enorm. En de reacties uit de markt zijn ook ontzettend goed. Het is een kwalitatief ontzettend goede wielset. En het is niet voor niets ook dat die top Pro Tour teams allemaal gaan kiezen ook voor Zip, omdat het wel degelijk super goede kwaliteit is. Typisch aan die carbon velgen van Zip is toch dat golfballetjes, die structuur die erin zit in die velg. Dat maakt het wiel eigenlijk nog sneller of via windtunneltesten is dat aangetoond? Ja, absoluut. Dus Zip is als enige wielenfabrikant in de markt die van A tot Z, dus vanaf het ontwerp tot eindproduct, hun wielen test, uitgebreid test en dus finaliseert ook in een windtunnel. Inderdaad, ook het golfbalprofiel is iets die gepatenteerd werd onmiddellijk door Zip. En dat houdt in dat vanaf 40 km per uur een renner, de bereider, een energiebesparend effect krijgt van 1 tot 4 watt. En dat is enorm veel. Als je dat moet gaan verkrijgen, ook door eenvoudige training, 1 tot 4 watt voor een wielrenner die enorm intensief bezig is met zijn sport, je zal wel weten ook dat het enorme grote tijds- en energiebesparend effect heeft. Kan het verschil maken op het eind? Absoluut, het kan het verschil betekenen tussen net niet winnen en wel winnen. Oké, bedankt. Alsjeblieft, bedankt voor het interview.